Oké, ik heb een versje. Dat gaat over keusjes. Wat soort? Dat was. Nee, ja, een clown doet wel altijd keusjes. Wat is dan een keusje? Een kunstje. Heel goed. Waar? Kinderen een kunstje. Die mag de vinger opsteken. Oh ja, wat is het voor kunstje? Ik heb een rasslag en een handstand tegen de deur. Echt? Wauw, een ratslag en een handstand. Hey, ik heb een versje. Ik ook. En daar jongen worden keuzes. En dan is er één mensje die mag zitten wat hij kan. Of wat zij kan. Maar we geven net een handstandje in een morgenbrand. Dat doen we. Waar hoor ik alweer een ratslag alweer? Waar hoor je een ratslag? Oh ja, dat is als eerste. Hoor je nou aanzien in het versje, in het midden van de route, die ratslag zitten. Was er dat? Ja? Oh. Wij gaan een versje jongen over Mila. Ik vond het echt circus. Dat was zo stil. Waar zoek ik ben? Waar zoek ik ben? Is dat met Mila? Ja, jij zoekt, maar ik weet niet wat zo'n Mila is. Dat is toch al, dat is toch al. Dit is dat kusje. Doe maar, kom maar. Wist, dat is nou heel goed een ratslag. Wist, oké. Dan maar stond de ratslag dan. Dit was je.